We waren 4 uur dicht, iets eerder dan oors. Nou, dat had wel even wat voeten in de adem, want er waren een prudde mensen die het net wisten. Maar goed, aan de andere kant, we zijn maar 1 keer 100 jaar en dan mag je het ook vieren. Een groot jubileumfeest, oranje weekend in Ljouwert. Supermarktketen Pois bestiet 100 jaar. En dus vierden duizenden meiwerkers groot feest. Daarvoor ben we zaterdag naar het BTC Expo gegaan. Alle filialen ben met een bus komen die daarheen. Je moest zelf kiezen of eigen vervoer of mijn bus. En dan hebben we het jubileum vierd. 100 jaar. Ja, dat is wat. Nou ja, wel bijzonder dat we dat mij meidje als personeel natuurlijk. En ja, het was gewoon een prachtig feest, we goed regelen en weer hartstikke gezellig. En zie je oude collega's weer eens even en met iedereen weer een praatje meidje. En nee, weer hartstikke mooi opzet zo. Van de 100 jaar had Toonstra intussen ook al 36 jaar bij Pois meemaken. Het is een echt familiebedrijf. En dat blijkt wel uit zijn eigen familie. Mijn broer is bedrijfsleider. Mijn zus werkt bij Pois in Burgum. Een andere zus die werkt in Koostertillen. Dan heb ik nog een zwijger die assistent bedrijfsleider is. Dus op die feestjes hebben we het er ook wel eens even over. Maar goed, ja, Pois is een bedrijf wat heel warm is. Als er wat is, kwartelijntjes.